Het is inderdaad wintersportseizoen, maar wat nog veel leuker is, dat we hier vanmiddag in Oranje zijn bij de opening van RTV Oranje. En het is een 120 artiesten, het is een drukte van je welste hier. En waarom is RTV Oranje eigenlijk nodig in Hilversum? Nou, laat dat duidelijk zijn. Kijk, het Nederlandstalige lied doet het natuurlijk op TV Oranje al heel goed. 5 miljoen kijkers vertelden Gerard Hades vandaag. Nou, natuurlijk super. Dus het Nederlandse lied dat leeft, zeker in Nederland. En dat moet ook zeker gaan leven straks in Hilversum, hè? Nou, er zijn natuurlijk al een heleboel leuke programma's bij TV Oranje. De verzoekparade, de clipparade en een heleboel top 30 muziek. Dus op zich, er is al een heleboel te beleven. En het zal natuurlijk leuk wezen als het straks in Hilversum ook op de televisie komt. Zeker. Hey, en dan nieuws rond jezelf, want je gaat ook een mini-album uitbrengen. Ja, we hebben gisteren besloten om samen met Henny Thijssen, de tekstschrijver van onder andere André Hazes, Frank van Etten, om samen een mini-album uit te gaan brengen met duetten van ons. En kort daarna gaan we met een eigen album komen. RTV Oranje, €5,75. We moeten massaal lid worden. 50.000 leden hebben we nodig en ik weet zeker dat die er gaan komen. Ga naar www.rtv-oranje en word lid.